Kortom, het buitenlands beleid is pro-Arabisch en zet de verhoudingen Israël-Europese Unie verder op scherp. Waarmee juist de afkeer van de democratie ontsluierd wordt. Voorzitter, terwijl wethandhavingsinstanties juist onze westerse normen en waarden moeten beschermen, glijden ook zij langzaam af in het multiculturele moeras. Een voorbeeld. Aan de Berlin-Spandau Politieacademie heeft 30% van de kadetten een migrantenachtergrond. Leraren luiden de noodklok over de gang van zaken aan deze academie. Intimidatie, gebrek aan beroepsethiek en neerbuigend gedrag jegens vrouwen zijn orde aan de dag. Een leraar vertelt, ik citeer, vandaag gaf ik les op de politieacademie. Ik heb nog nooit zoiets meegemaakt. Het klaslokaal leek op een zwijnenstal. Ze waren onbeschoft. Collega's vertelden dat ze werden bedreigd, zowel verbaal als fysiek. Sommige studenten spreken vrijwel geen Duits. Ik ben geschokt en ik was bang voor ze. Dit zijn niet onze collega's, dit is de vijand onder ons. Ik heb nog nooit zo'n haat gevoeld in de klaslokalen. Ze bedreigden mij met hun vuisten. Je kunt het je niet voorstellen. Einde citaat. En voorzitter, u moet niet denken dat deze situatie niet bekend is. Zowel de politiecommandanten als de Berlijnse Senaat is op de hoogte van deze wantoestanden. Ze kijken niet alleen weg, maar zetten ook leraren die hun ervaringen willen vertellen aan volksvertegenwoordigers onder druk om vooral hun mond te houden. Voorzitter, gewoon ordinaire intimidatie. Voorzitter, er wordt geen methode geschuwd om het multiculturele Europa van Juncker en zijn kameraden tot volle wasdom te laten komen. Censuur, indoctrinatie, maatschappelijke pressie en financiële chantage. Voorzitter, dictatoriale regimes hadden het al goed door. Wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Voorzitter, naar de school kan de jeugd om werkervaring op te doen in het buitenland zich aanmelden bij het Europese Solidariteitskorps. Nadat je hebt onderworpen aan de regels van de Europese heilstaat, kan je tegen een kleine vergoeding ingezet worden binnen de Europese Unie op het sociaal-maatschappelijk vlak. Uiteraard is het uitdragen van de zegeningen van de Europese heilstaat verplicht. Voorzitter, dienen bij de Juncker-jeugd is een pre. En na de diensttijd zwaaien de deuren voor een baan bij de overheid makkelijker open. Nu betreft het nog de deuren bij de overheid. Maar wat gaat er nog meer volgen? Hoe vrijblijvend blijft het? En hoe verder gaat deelname aan de Juncker-jeugd opgelegd worden? Graag een reactie van de minister. Opvallend is dat jonge Turken van buiten de Europese Unie ook welkom zijn binnen het korps. Koren op de molen van Erdogan, die onvermoeibaar bezig is om zijn vijfde kolonne op te bouwen binnen de Europese grenzen. Grenzen die hij voor 3 miljard mag bewaken. Maar waarom mag Griekenland die grens niet bewaken? Griekenland heeft immers veel geïnvesteerd in het leger. Pikant detail, hier heeft Duitsland het meeste van geprofiteerd. Liefst 15% van het aangekochte wapentuig is Duits, gevolgd door 10% afkomstig uit Frankrijk. De wapencontracten zouden zelfs een voorwaarde geweest zijn voor Duitse en Franse steun aan het Europese financiële reddingspakket voor Griekenland. Mijn vraag aan de minister is dan ook, is dat zo? En waarom laten wij de Grieken niet de grens met Turkije bewaken? Een grens heeft toch twee kanten? Graag een reactie van de minister. En hoe zit het met de steun aan Griekenland die dit jaar afloopt? Loopt deze echt af? Nogmaals, graag een reactie van de minister. Voorzitter, Eleanor Roosevelt zei eens, niemand kan jou kwetsen zonder jouw toestemming. Met andere woorden, leer om te gaan met kritiek. Maar socialisme houdt van zwakke mensen. En daarom kiest de politieke correcte elite ervoor om kritische geluiden te smoren. Te beginnen met het Europese parlement. Als een Europarlementariër zich eens kritisch uitlaat en de voorzitter interpreteert is als racistisch of belasterend, kan de voorzitter de livestream stoppen en de omstreden delen van de toespraak verwijderen. Uit het verslag. Ook zit de ambtenaar op de stoel van de parlementariër. Als een parlementariër schriftelijke vragen indient voor de Europese Commissie, weigeren ambtenaren de schriftelijke vraag door te zetten als er vermeende beledigende taal in zou staan. Zo mag je bijvoorbeeld het woord pendelbootjes niet gebruiken in relatie tot Frontex. Zou de minister-president dan toch nog een keertje gelijk hebben? Hij heeft in deze Kamer eens gezegd dat het Europese parlement niet een echt parlement is. Volgens de Vandalen is een ander woord voor onecht nep. Voorzitter,
Deze censuur kan zomaar leiden tot willekeur. Want wat is belasterend, beledigend of racistisch? Hoe mis het allemaal is, blijkt uit het feit dat de ruime meerderheid van het Europees Parlement instemde voor een maatregel om Marine Le Pen haar onschendbaarheid af te nemen. Een Duitse parlementariër kreeg een storm van kritiek over haar heen toen zij via Twitter reageerde op de door politie in Keulen verstrekte informatie over de oudejaarsviering. Deze informatie... Voorzitter. Ja, ik heb een hele korte vraag. Gaat mevrouw Faber ook nog in op het misbruik, het vermeende misbruik, wat nu onderzocht wordt, van Marine Le Pen van Europese gelden? U heeft stelt allerlei dingen aan de kaak, maar dat is toch een serieus punt. Ja, nou, daar ga ik verder niet op in. Ja, dat is, lijkt me duidelijk. Ja, goed. Ja, we komen er wel uit, denk ik, samen. Even kijken hoor, dan ben ik even kwijt waar ik was. Oké. Een Duitse parlementariër kreeg een storm van kritiek over haar heen toen zij via Twitter reageerde op de door de politie in Keulen verstrekte informatie over de oudejaarsviering. Deze informatie werd verstrekt in meerdere talen, onder andere het Arabisch. Zij twitterde, ik citeer, wat is er in ons land in hemelsnaam aan de hand? Voorzitter, bestond de groep op de beruchte oudejaarsavond in 2015 dan niet voor een deel uit Bebaren? Die groep bestond daar voor een deel wel uit. Kortom, de waarheid mag niet gezegd worden omdat het even niet uitkomt. Voorzitter, de tweet werd verwijderd. In Duitsland is via de wet geregeld dat sociale mediabedrijven binnen 24 uur vermeende ontoelaatbare uitingen van hun sites moeten verwijderen. Doen zij dat niet, dan lopen zij het risico een boete opgelegd te krijgen van tientallen miljoenen. Voorzitter, u begrijpt dat er maar weinig bedrijven bereid zijn een risico te willen lopen voor een dergelijke torenhoge boete. Conclusie, de commissie bepaalt de mate van vrijheid van meningsuiting zonder tussenkomst van de rechter. Ondertussen worden politiek correcte clubjes rijkelijk voorzien van subsidies en zullen als hongerige wolven jagen op vermeende ongewenste kritiek. En wellicht worden de welpen van de Juncker-jeugd ook nog in stelling gebracht. Staat misschien wel goed op je cv. Kortom, commerciële bedrijven worden op de stoel van de rechter gezet. Een ongewenste ontwikkeling. Voorzitter, mijn vraag aan de minister is dan ook, deelt de regering de stelling dat het ongewenst is dat commerciële bedrijven op de stoel van de rechter gaan zitten? Voorzitter, meestal hebben commerciële jongens en meisjes het motto, voor wat hoort wat. Zouden zij wat terugkrijgen voor het doorgeven van gegevens en het censureren? Wellicht een leuke belastingkorting.